terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Dag kijkers, dit is Cultuur TV met een nieuwe aflevering. Mijn naam is Valentino Landveld. Vandaag gaan we in gesprek met welbekende Milano Contino. Abrada ben ik bepaalde uitspraken en bepaalde smaak verstaan Abrada verkeerd. Dus zie we in gesprek met Abrada sang ik bedoel naar de uitspraken voor een video sang bij een paar dagen geleden op Facebook. Dus blijft u volgen, blijft u kijken. Wij komen zo bij u terug. Ja, en hier hebben we meester Milano in beeld. Meneer Milano, voor zo'n goeie gesprek. Ik kan baar de volgers naar de kijkers. Wat Odi? Ja, goedendag meneer. Met baar alles maar wat Odi. Alle kijkers voor Cultuur TV. En waarschijnlijk alle massa en volg me ook toe. In het bijzonder voor al die gebautaliseerde, de gebravotiseerde, de gesantokiseerde. En ook toe de gemilaniseerde ook toe. Maar wat aan deze man vergeten, dat mij nou een verzameling voor alle demandes ook. Omdat mij volk Bravo, mij volk Bouta en mij volk Santoki. Dus sowieso mij aangaan voor de man ook. Lobby. Meester Milano, hij uploadt een video een aantal dagen geleden op Facebook. En Asanati, weer om vooral de NDP'ers. Ik maak bepaalde uitspraken en ik kies bepaalde reacties. De man vindt dat ik nou in plega onderzoek boem. Voorzie je tak bepaalde sani. Maar sang naar je mening eigenlijk voor een video. Is het negatief of positief bedoeld? Luko, vos ugo inhoudelijk tapo een video of tap een vraag. Kom je tak zo. Van hieruit en vis a camera via een microfoon disi. Met bieden me verontschuldiging naar alle misran en brada naar sang. Met bieden me verontschuldiging vanaf dag 1 naar meneer Santoki, naar meneer Brunswijk, naar meneer Bouterse. Zijde, omdat de 3 maanden zie, momenteel in Israël, deze mannen zijn de meest besproken personen. En vaker mijn kritiek ik over de maanden zie. Dus kan de in bepaalde zang kan de adeptien zo pijlen kota kenzo, met woorden bedoel ik. En kan de raken een bepaalde gevoelige snaar voor ons ma. Vanaf dag 1 tot nu toe. Dus daarmee dat ik me bieden me verontschuldigen naar allemaal. Maar om inhoudelijk terug te komen op jouw vraag. Als ik go over een video. Toch? Bij mij leg uit dat ik een relatie voor Sranang naar Holland. Toch? Dan desma begrijp als Sanif. Luko begin. Moet ik krim. Begin dim luko want reactie met dat wakti. Dus in feite, libes manobong, is dat samen denk ik. Want we verstaan dat ik kan de omdat met dat in feite bouwt ze nou een volksmisleider, dat is maar at die bron op me. Dan is dat nee. Want dat heeft met taki Ronnie Brunswijk amang doe bepaalde sani of me liever kritiek tapa amang de Aishutigio en ook tot op Santoki de Aishutigio, maar heeft met tak wansan over je leider dat ino mayere, dat uno eerlijk toch. Maar later me kon begrijpen, sana een probleem voor des, maar sana een knelpunt. Omdat de man verstaan me tak wansan geïsoleerd, lukono mino aben over handelsstory. Toch? Dus samenwerken voor Srana, mino aben over handels. Mi aben taki in a relatie voor Sranasma, nangas massa elibi in Holland. Uno ma boroking. Isap zeide, mogi een voorbeeld. Die corona kompas, dat lockdown kon. Toen meneer Bouterse bij de president ete. Toch? Corona kon voor moe voor samatria. Dat lockdown bekom. Dat je ziet vadesma ik ook knap in rij naar Western Union naar de prestatief take money. Toch? Pede money bek mopo naar Holland. Dus dat met taki een relatie voor uno libisma, Sranasma naar Holland. Uno ma boroking. Isabi? Maar mi doe een uitspraak taki omdat Bouta naar de ma apwam ching kese. Dat als het ware dat aher libi makandra amai ekoru funo bomu naar desma drape.
Maar mi no abe overhandel story, isabi to, business story, ano tapani voor dat midden. Maar des ma verstalek na dati. Want messi tras mij vindt tak midden, eens tak Holland muskotek ala we go do. Want today ne fesi srefi, go luko tap mi sani Facebook. Toch dat je si srefi pe mi mek wan video etaki. Rutte e kona srana, maar kon wel. Maar te ama kon ja, dan maar non vergeten tak de ma furu ala we go do, go set de kondre, tak de ma de wan gudu mantide, toch? En sa de ma do gisrana terug. En verder mi halan ook tot taki unuleke afro strana man. Sa de man die si be behandeld op zo'n onmenswaardig wijze. Tjaruk mop of Afrika, doe alle soort sananga uno. Dat de mij tak de mau payu miere wan sanyere voor 700 zoveel miljoen. Dan mi tak in een video dat hij dus een paar dagen voor die video sa des ma abeng, toch? Mi tak in een video taki, da lukono, eenmaal de ma tak de ma ook go 7 zoveel, a weinig, mek de ma rond gelijk op 1 miljard. Dan mi tak moro fara tak, voor alle de ten sa amoni no bekong, rente ala san, dan meka door 3 miljard direct. Da fabaka wan today mi kago tak, Holland na moro bun kondre voor okangeng. Mi no aben over handelsstory, economie tora, no dat mi taki. Mi aben puur over, dus libisma tot libisma. Dus ma voor Nederland, nangas ma sranang. Pef grond tapu in soort kondre wereldwijd sranamang, absofuru familie le Holland. Dus ade onmogelijk tak una po asa pego su kwan visum. Die wanga doro se mi denk nou ambassade toch? En if dat schrijft no beko, dus daarover maar betak wan ambassade schrijft no be demoro. Toch? Tak if you wanga Holland igo su kwan visum. Dus als het ware, ide geïsoleerd die de man. En de man schrijft omgekeerd. Maar te wap wap chis aan van nou doen, na de man Holland des ma funu sanda Holland. Kom tak zo mine, bedoel de wet man. Des ma funu sanda Holland. Na de we go tak even waka, se 10 euro gim no. Ifiri? En wat rasam baka we tak de mantal, asem tal we taki. If one Hollander wan bakara Holland knap ja wala malay takange. Toch? Maar if one ma Franse le ja, wet ma Franse le ja knap ja. If you no ma verstaan wam chi Engels, da no ma taki. Disabi to. Dus daarover me abeng. Oké, meester Milano. En een vraag na. Een vraag. Ze afvallige actie de schrift af. Voor Ruto Konasranangwa, een aantal dagen geleden. VP Ronnie Brunswijk. Die mij interview aan. Amatak, wie is Ruto? Ik ken Ruto niet. En wat komt hij zoeken in Suriname? Maar die Ruto Doro, is het aquí? Asan wakatra fasi. Amai chillen nangamang, amai pros. Is dat Facebook? Facebook social media in oma bribi. Akantak de man Photoshop. De foto pot zo tak amai pros nanga de man. Dat weten we niet. Wat social media is ook een beetje gevaarlijk. Maar if Asan moest de zo tak ama bemek bepaalde uitspraken. En Yushi Bakadati ama de nanga ma gewoon lik niks nopsa. Sana you bevindelijk burger. Here do brada. Mo begin tappe ama betak. Hoe is Rutte? Oh, ik kom naar Suriname. Hij is premier van Nederland, no? Oh, isabi? Dan mo begin erape. Mi denk no if you go tapa net a video misa yoshi moro populair tapa moment dis mi denk na over dati. Mi seref mek one video over asan dat boy VP. If you no sa one force aforkise ama dis betaki umuro ko nga Holland. Toch? Da if you no sap seref suma na a leider a regeringsleider voor Holland, sa you betaki umuro ko nangen. En you no amai konja you no sap agenda next. Dat mi no sabi. Maar mi geef het duidelijk aan in een video dat mi hoop na grapje en meki. If na grapje meki daar, maar if na ergens dat idee, dat ano boem lek wan VP tak inosap next en zo tak amai kon. Maar inderdaad, hij blijkt dat nou een grap. Omdat ze nasan, moet hij creëren. Mi follow go onder mi video samen meki en zo en ook to trasma. Dan mensen dat de meeste man in een samenleving, ook omdat de meeste man, want die groepsma in een samenleving lobby a hard zaterdag komt dat zo. Je sabi toch? De mij saai hard, dus om me rigeren, om me vet nanga makandra, om me de tegen elkaar zo aan te smade. Dat waardoor even takwan sansa de kring, dat ino de ik ben concurrent, zo dus maar ewani, toch? Mi ego van uit dat ama me kwa krap drapen. Want anokade so tak ama no sap schreef tak ama iko na kondre. Daarom mi me ka video, maar mi pote na video tak VP mi hoop na grap you emeki. Dus mi ego van uit tak ama me kwa krap. En atra sei baka. Tires schreef mi lanceer een video. If Rutte nanga bravo be apwamchi kese. Ama ko te in you kondre, you na VP no. Dat zei dat you nanga mano masik ano. Fu ukango moro fara. Want zou no vergeten, die mi egrokon, toch? Over a video sami abeng. Bravo nanga meneer Bouterse. De man dat mi saplek to bigi feyanti. Moro bigi feyanti strana di egrokon. Maar 2010 mi go knap luku nanga mi ai de man esek ano. In lands en volksbelang. De man bi froko samen. Toch? Dus in een geval is nat kondretori de man etaki. Mi no denk ama taiga makaya karama crimineel
a VP voor strana mino den kama kara VP strana crimineel. Ama kar alibisma a persoon sa de ka Brunswijk crimineel. Ama kong ja so regeringsleider voor Holland, a traman ja na VP, dan mino denk je konja dat je tak yune takanga amang of you no sekama anu. Maar ano dat wan taki bravo sekama anu da ai ya wa isi mga reto no. Ama no op zijn beurt kan de ama mus ei sama tak berada lu kui betak so anto arif mi. Dus eenmaal je me kondre, dus sayo do. Vergiffenis of sayo ando. Isabi? En amam hoorde maar goed in de gaten ook to sa de man esthetiek. Voor de man os het voeren. Isabi to. Want vaker we zit akageslik de man itera man. De trama sama nga mai setatori. Isabi to ina kondre. Akageslik vaker de man itera man. Dus gi apis dati, mi fen na wan bon sani. Vrede na moro belangrijk san in agron tapu brada. Vijandschap de charu go no wan sei. Dat ming. Oké, we go even pisi tapu wan tori, maar uno go tumsi dipi, maar we go licht in tapu. Er is een film gelanceerd op Netflix en minister van Buitenlandse Zaken Sami Verstaan grepen in. Amano de eens nanga a film dat hij wat hij beelden seranang negatief uit lekwan drugswereld. Minister, if je bekijkt a film, ba misschien heb je ervan gehoord, maar sabo de je bevinding lek burger tap so antori tak de man beelden seranang zo slecht uit tak lekwan drugswereld. Ik denk zelf van baby's ref no venel. Zelf van baby's a geboren tide no venel. Kan de baby's a die beres ref no venel. Minosap suma make a video en suma tak in a video. Toch? Akan tak wamang a video bedekba en wamang vertaling als het ware. Poteng lekfama wani. Maar de beelden sowieso, misschien tak de beelden no take op in Srana, dat niet. Dat sami is de beelden no take op in Srana. Maar in wan bigi grond tapu sa wel libi no, toch? Want digitaal wereld, dan mino denki in beschuldig wan tra kondres so wan fasi. Dus if a minister voor buitenlandse zaken dat misrefiere, tak amang of faitatori, dan midden Asia. Isabi? Want wins van no fabrada, ino kapot Srana so wan fasi. Dus ageslik na uno e produceer drugs. Nee toch? Wins Srana na wan drugs door voor land, lik vast ma etaki. If you de tegen bijvoorbeeld, dat je zorgt dat je anok mop of Srana ko in je kondre. Maar je no kagos don gewoon nyante bere voeren dat je make one video, panya her grond taputak luko Srana jaso. Nee toch? Me keuren affaire. Oké, dankjewel. Dat was al dus de heer Milano Contino. Meneer Milano Contino kan de vraag deze amino. Stel u iemand veel was aan. We geven u een gelegenheid voor veel aan. No de aan moment disi. In feite alasan utakikba. Nogmaals aan al mijn vrienden, de gebautaliseerden. De gesantokiseerden, de gebratfotiseerden en ook toe dingen smaf mee, dus dat na den gemilaniseerden. Groot en stil alobide. Ja, if altijd me kwam fout, je corrigeer me. Mine kosisma, dus me verwacht voor je ook dat je corrigeer me, corrigeer tapuang mooi en netjes vast. Salut. Oké, dat was al dus de heer Milano. Zo volgers en kijkers van Kulturu TV, jullie hebben het gehoord. Abradage antwoord op de vraag zou acting. Dus vergeet niet, abonneer, subscribe en blijf ons volgen. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Jackie Sophia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, Ina still weer. Dape she's an beautiful. That pay she's an wonderful.
Nikeri, Koroni, komit Saramaka, Matareti Doti, komit Patamaka. Dape ego shisana beautiful, dape ego shisane. Waar ik nog thuis voel, ook aan Gimato, te ook bij pleit doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom bakasrana. De voorbereid boem, Oesrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom bakasrana? Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Se wana trase wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wanta wan si a faya let die baka. Trana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa u fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobi in yuati. O je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat me biggest par no komita date mi gribi. Who want chins and food de chief mi kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwan jaja tranamang. Uno hor not lo, tambri binu srefi. Una de west tranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang, yeah. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo'n heerlijk land, maar go dep die eerlijk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondruk wawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah. Baya kriol, ya fans of shini, isha idol in the stance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu want I get stuck I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapuri e si ja no wolo. Be te gride ne juki ang a dollar. When I go follow. Kulturu
was so man en sa biggie, no. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de Westwind Committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Tak in de wiki, nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijven je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro, misgat, wat je weet dat. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, prividence. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na anyo suwechari. No fake, no joke, ja anyo su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyo su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapas strati, kakwang kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe babo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voelt het aan ijsding. Want hoe beweer ik kom af voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.